Dit is Kira, de hoen van Marit. Marit wrakselt al haar hele lippen met haar mentale zoenens en wil hoen Kira graag opleiden tot psychosociale helphoen. Op mijn 12e, 13e kwam er al een dystieme stoornis uit. Had ik op medicatie en behandeling gehoord. En toen emmerde dat eigenlijk terug op mijn jongetje. Toen ben ik echt keihard onderuit gegaan. Suicidaliteit, destructief gedrag, crisis. Ik wil eens dat ik een nacht opnam worden voor mijn veiligheid. En toen ben ik in die tijd dieper in de eetstoornis kwam. En eigenlijk bleef dat een hele lange tijd maar terug in. Ik werd er een beetje bovenop geholpen en ik voel weer waarom. En dat cirkeltje, daar kwam ik net uit. Totdat ik oral hier 2 jaar lang eindelijk op een gewicht weer dat ik iets met mijn hoen mocht doen. Oké, Arvid. Te jaren doggen ze trucjes en canicross. Zo'n dit giet het stikken beter. Wil om te leven kwam er weer een beetje. Want ik zeg echt niet meer zitten en ik kijk nooit toch dat ik er nou nog zo wezen. En er zijn nog momenten dat ik het moeilijk, maar dan is het echt dat ik voor hun, bloofvechtend is maar. En nou ben je eigenlijk Safir dat we de volgende stap erop binnen. En dat is dat ze certificeerde hulphoen wordt, zodat ze nu nog meer kan helpen. En overal mijn het aan mij, zodat ik weer meer erdoor dit kom. Maar er is één groot probleem: de financiering. Psychosociale helphoen worden net vergoed door de zwaarverzekering. En ook van de gemeente komt er geen stiepen. Eigen middelen, crowdfunding en fondsen zijn de enige manier. Ik heb geen arbeidsvermogen, dus eigen middelen heb ik net. Ben ik eigenlijk op crowdfunding en de fondsen onwezen. Daarom is Marit een crowdfunding uiteenzet. Het hele traject kost het haast €19.000. Maar met €10.000 kan Marit al beginnen aan het traject. Het is net een wondermiddel. Het is net, je was een hulphoen, doe best beter. Maar door het traject samen om te gaan, leer ik heel veel over mezelf. En hoe ik met bepaalde situaties om kan gaan. En hoe ze me daarbij kan helpen. Dus ik denk dat ik net alleen zie leert wat, maar ik ontwikkel mezelf, dat trooi ik heel erg.